Michel. Hey Jude, Yesterday. Yellow Submarine, All You Need Is Love. Strawberry Fields Forever. Ja, want ze zitten er weer, hè? Ze zitten er The weer. Fabulous Four. De Beatles. Ze zijn weer compleet. We zijn weer compleet. Daar is hij dan. Ja, Gert van Toen heeft ze wat 16 weken op vakantie geweest. Heel Zuid-Europa terugreizigen. En Roelof, die heeft de erfenis uit de jast. En die heeft wekenlang in Amerika geweest. Heeft er zin hoor? Zeker, begin maar los. Begin los. Het seizoen van SC Heerenveen zit erop. En dat is maar goed ek. De ploeg van Kees van Wonderen incasseert dit seizoen maar liefst 20 doelpunten en eindigt op plak 11. Mijn naam is Arjen de Boer. En dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Heerenveen zit dus wel aardig in de wedstrijd, maar dat zitten ze dit seizoen wel vaker. Het is eigenlijk altijd het verhaal van, ja, hoe keert de ploeg van Kees van Wonderen aan maar de eerste de beste chinslag om. Het is 1-0 voor de thuisploeg. Negli, die is gewoon Bogniewicz te Ramon. En hij jast hem werkelijk in het zieknet. En dat is toch behoorlijk in de verhouding niet, want het is maar één ploeg eigenlijk. Die doorspraak maakt het op de openingstreffer, dat is SC Heerenveen. Het is de topscorer aan de kant van Sparta, Tobias Lauritsen, die de marge heeft verdoemeld. Bogniewicz maakt het de stoel nog wat draaglijker, want in de blessuretijd, we zitten in minuut 94, komt Bogniewicz de vastzet van Tom Haaien achter Nick Olij. Het seizoen zit erop, Nimauski definitief van Kees van Wonderen. Ja, en de heren, ze zitten er klaar voor. Daar is hij, Brian van Brandt, Geert van Tuinen, Roelof de Vries en natuurlijk mijn maatje in goede tijden, slechte tijden, Andor Faber. Je bent echt naar elke tak roeit? We binnen elke dag goed. Zeker. Ja. Ik vond het leuk. Ja. Zeker. Is dit dan een keer alleen nog net? Wie ga je voor? Ja. Nee, ja, maar goed. Oh, wat Eén maatjes. keer, dat is net een vergelijkje, maar hoe lang je hem net west. Ja, ik vond het precies, wel. dat is langer. Hij deed wel goed. Ja, die is goed, toch? Oh. Zo, hij deed echt heel goed. Heel Hij deed echt heel goed. Daarna je enker. goed. Ja, hij is daar al voorbij, Roelof. Dat is een ding wat zeker Ja, is. de pik Hey was jongens, er maar wel. even voor de meesten thuis. Vind je altijd leuk, hè? Beetje human to human. Waar zie je het niet in precies? Ik zie het in Spanje, in Andalusië en in de Extremadura. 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 En dan is nou, hoe lang voor het West? Wij binnen de 4 hele week geweest. En dan is nou gewoon weer zondag goed in de weekendmatch. Ja, we kunnen al wel gaan. Ik heb juist sorry, maar het weer was weer. En juist de bondspartij keert zijn dingen. tuurlijk. Maar toch weer best weer tolle woorden onder was. Zo is het. Het weer een goede kant op. Zo is het. En Roelof, waar zie je het niet in? Ik ben naar Amerika, West-Amerika. Dus van LA tot Las Vegas. De Canyons, San Francisco. Rolling Stones jongen in Las Vegas. Zo, De volle op te nemen. Dan ben Ik je had al in heel de gaten dat bij de omroep begin Lars Lamboy heftige salarissen uitkeerd worden. Ja, ik had er lang voor sparen, kan ik die vertellen. Ja? Jee. Ja? Ja. Maar wie de erfenis toch? Die doet er een in jas is. Nee, maar die heet hem helemaal in mei, dus daar wacht ik nog op. Oh ja. Maar er wie ik heel soort schorpioenen, leesde ik, in Las Vegas. Nee, krekels. Of krekels. Ja. Maar dan wie ik een schorpioen, wie een man in zijn geslachtsdeel biedt of stutsen toch een schorpioen. Ik toch nog van, ik hoop net dat het Nee, ik ben naar de, Roelof is. Ik ben naar de Scorpions West. Ik ben naar de Rolling Stones West. Oh, dat is het dan. Dat is Nee, het eerst dan. weer naar de krekelplaag gezien. Maar ja. Ik nog. Ja, en hoe is het met de jetlag? Ja, het is nou van mij nog een uur een partier, dus het is nog wel even wennen. Maar ik ben al naar Van Persie West. Ja, want je hoort in allereerste dag en dan gelijk naar de perspresentatie van Robin van Persie. Ben je net een sliepval? Nee. Nee? Ik heb wel lullen, hè? Hoesa? Hey, hoesa? Nou ja, hij kan lullen en dan is het jetlag. Die combinatie. Ja, die combinatie. Ja. Nee, ja, het weer leuk, maar het wie gewoon een beetje lang. Ja. Nou, je kan ik wel politicus worden. Maar het wie grut nice, hè? Ik bedoel, het zie ik op 101 teletext. Als het op 101 teletext zit, dan is Ja, het dan echt is het grut nice. nice. hè? Ja, weer nice. Ja, hoeveel mensen wie er? Kan media? Ja? Nou, weet ik niet precies, maar de perskamer zit helemaal vol. Maar alle personeel komt er dan bij, hè? En Riemer weer er. En het zit bomvol. Heel veel media, al die livestreams, weet ik wat al. Ja. Die het al je wel weer handig. Ja, Riemer is hier ook, heb ik Ja. begrepen. Hey, Riemer. doe. Even zwaaien. Ja. Ja, en dan kreeg je nog een cadeautje. Ja, de voetbalskwon van Abe op een schilderijtje. Die hongen vroeger bij hem op zijn bennenkamer. Hij wist net van wie die ooit kregen had, maar die hong daar. Dat is weer wel leuk. Ja, zeker. Verleden weekend heb ik het nog even over gehad met de persman van Heerenveen, Marco. Ja. En Marco die had natuurlijk als jeder dan kennis maken met Robin van Persie. En toen zit ik even over de media. En toen vertelde Van Persie om Marco van dat hij vroeger wel een beetje de interviews van Bert Maalderink vond hij lastig. Net dat hij daar nou het chin op zegt, maar die vond hij gewoon lastige interviews. Nou, toen zei Marco, maak je borst maar nat dan. Want de komende 2 jaar is te krijgen met Roelof de Vries. Zo! Ik moet zeggen, Friese Bert ik Maalderink. heb niet veel idolen. Maar
Ben Maalderink is wel een beetje mijn idool. Ja? Ja, Maar, fantastisch. maar er is Van Persie ook die een beetje een idool. Ik heb de voorzitterspet nog niet op. Het mag Nee? nog komen, hè? Ja, zeker. dan Maar, moet maar, Kees dat moet is zich gewoon mijn bewijzen. praat, toch? Ja, ik kan maar praten vanmiddag. Ik nog in een interview dingen. Dus dat wil heel aardig. Maar hij maakt wel een hele warme, sympathieke uitstraling, Max is. Ja, en dat wij, dat je bij de perspresentatie, dan sturen wij natuurlijk uw, soldaat eerste klas, uw topjournalist en Dank je. dat bestaat Ja. natuurlijk. Oh, daar ben ik En, wel. en let op, bij de eerste vraag van Roel de Vries, gelijk een dikke vette primeur, hè? Gelijk een dikke vette primeur. Maar dat is Roelof, hè? Dat is Roelof. Dat is dus Roelof. Nou, let me zien. Als kind ben ik hier vroeger een aantal keer geweest in Kolmerswaag. En dat was hartstikke leuk. Ik heb mijn eerste karpen heb ik hier gevangen in Friesland. Nou, dat is misschien wel een leuk nieuwtje. Dat wist je nog niet, hè? Nee. Nee. Mooi dat ik de eerste primeur binnen heb dan, dankjewel. Ja. Daar heb ik ook nog een foto van, volgens mij, ergens. Dus ik vind vissen ongelooflijk leuk ook. Dus nou, daar is hier genoeg mogelijkheden toe. Alleen, ik verwacht niet dat ik daar echt aan toe kom om heel erg veel te gaan vissen hier. Ja, nog maar correct waarom Geert en alweer een primeur. Ja, ik ken je net zien hoor. Indrukwekkend, hè? Ah, dat was toch juist ook wel bij de Boemspartij van de Achteriense van Marel Jussens of zo wat ontfutselen kent, toch? Nee, nou ja, als we hier als primeur als eerste dat het Tour van Engelen waarom Loeken moest Nee hoor. aan de Boemspartij. Dus ja, maar het is natuurlijk in het in schaatsen en bij deze karper van Persie, jongens, kom even op zeg. Toch? En een Beppe uit Kolmersweg. Trouwens, want dat wisten wij, hè? Dat die familie hier... Ja, dat wisten wij. Kolmersweg. Dat brengt dus dan weer bij Harm Wijstra. Harm Wijstra is collega van u. U komt eens weg. Uit Kolmersweg. Die heeft hij vervangen tijdens die ellenlange verkoosje. Ja, zeker. Hebben we dat abonneerd? 16 keer sneu in Friesland had Harm die, hè? 16 keer snel Zo in viel te Friesland. bollen. Weet je mekkers wat ik viel? Ja, precies. En die had natuurlijk... die wie vroeger trouwens echt DJ in Kattenbra. En toen kon hij verkering krijgen met Doutzen Kroes. Doutzen Kroes ging naar de DJ. Ja, echt hè? Harm Ja. Dat Wijstra. is een beetje praat bij de koffieautomaat. En dit. weet je wat Harm zei? Nee. Nou, ik hoef geen verkering met die. Nee. Nee, dat wie Doutzen Kroes. Maar goed, en diezelfde Harm Wijstra het dus in de zoonbak zit mooi van Persie. Ja, dan ben je een hele grote. Dat is alweer echt weer, hè? Ja. Goed, jongens. Maar hij koerde de sportcast al, hè? Robin van Persie. Oeh, ja, daar komen we aan zo nog op. Oh, komen we ook Daar op. aan zo. Ja, dit is eigenlijk een teaser. Dit is een teaser. Dit is een teaser. Gaan we het al, Jet? Ho. Nee, ja. dit is... Ja. Eerste stellingen, jongens. Roelof, Ja. ik wie eigenlijk best wel zenuwachtig. Doet ik Robin van Persie Joert voor het allereerste keer interviewde? Nee. Nee. Andor, ik ga Azen nog wel wat nijtjes hoe Cambuur. Ja, zeker. Ja, dat is mooi. zeker. Zo mooi. Geert, ik heb een heel soort domme dingen die in mijn leven. Oh ja. Goed zo. We blijven bij Geert. Het allerdomste wat ik die in heb is op vakantie gaan wie het Cambuur oorskien in van het Oorstadion. Ja, dat is absoluut een enorme mister van mij West. Die ik letter, nou, ik kom er wel op om. Oké. Andor, Freed, 9 augustus speelt het Cambuur zijn allereerste wedstrijd in het Nijstadion. Nee. Nee. Het programma is nog net bekend. Misschien moet ze dat weekend daarna ik wel. Oh ja. Als ze handig binnen vregen ze om uitwedstrijd. Dat hebben ze die, hè? Dat hebben ze die. Ja, Ze hebben vregen om 3 uitwedstrijden. Maar daar hebben ze geen taststemming voor gekregen. Nee? Goed, later meer. Weet je het En zeker? de laatste is van Roelof. Ik ben nou al een grut fan van Robin van Persie. Ah, natuurlijk, ja. Ja? Laten we gaan lekker positief Ja, beginnen. lekker Maar dan man. weer is het altijd vastzitten van de Kees van Wonderen fan. Het is wel makkelijk bij. Wie je hem, hè? bent. Ja. In. Oh, dat is nog altijd. Ja, zeker. Ja? Ja. Maar Was nou dat ik al... het laatste interview van Kees met Arjen Sjoen. Kees Nee. die zei gewoon dat hij, Arjen Veen, wat ga je missen aan Heerenveen? Ja, Kees zei het eerste, ja, jou natuurlijk. Ja. Ja. Nou, en eerlijk Noemde is jou, maar niet mijn naam. Ja, Nee. Uit het oog, uit ja. Uit het oog, uit het Ja, hart. wegwezen Ja. die gast. ja, precies. Dat is nou ik hier vastzitten meer. Nee, dat is echt Kees van Wonderen oud. Ja, precies. Maar jongens, even in het algemeen. Hoe dreig, even al je alle treien. Hoe dreig wordt de klus van Robin van Persie? Ja, dreig. Nou, dat hangt dus wel voor een groot part af hoe slagvaardig Ferry wezen kan. Want ik heb eigenlijk wel vertrouwen in hem als trainer. Op hem heeft hij mij wel in deze presentatie wel vertrouwen, jongen. Ja, waarom? Nou, omdat ik denk dat het wel... hij heeft goed oog voor menselijke verhoudingen. En dat vind ik een essentieel ding binnen deze wat kille maatschappij die betaald voetbal heeft. En hij heeft dat net. Hij kent dat goed. Dus daar Hij heb ik gebruikt wel een vertrouwen. heel soort Engelse termen. Is dat Andor? Ja. Excitement. Excitement, maar ja, dat maar hangt even van de key factor af. Ja, of dit uiteraard. topic geschikt is om Uiteraard. te bepraten. Ja, Nee, dat laatste zei hij niet. Dat bepraten, Beproppen. dat heb ik zelf. Maar dat sociale aspect, dat vind ik wel ja, maar omdat hij heel bot op dat samenwerken Ja, doet, ja. dat is natuurlijk deels ook de tactiek. Want we hebben elke fan
nodig? Ja hoor, Ja, Robin. natuurlijk. Maar Hij wil de meest complete match, hij wil zijn grutsk match. Precies. En wat mij opvoelt, van hij wil echt amusement bieden. Want hij zei, we gaan vol voor de winst. Ja. Als we gelijk stenen, dan willen we winnen. Ja, maar Ja. dat is toch, dit ken je natuurlijk net wie een meidje. Want stel, dus die het geliefdje in Ajax 10 minuten vertiert. Nou, dan gaat Robin van Persie echt niet vol op de aanval spelen. Dan koestert hij het puntje natuurlijk. Dat weet je niet. Nee, Dat maar weet je goed, niet. maar daar zoomen we er heel erg op in. Maar ik heb er wel vertrouwen in dat hij in staat is om de spelersgroep die hij straks krijgt, daar maakt kwaliteit bij, dat is duidelijk. Maar dat hij dan daar meer van maatje kan als een sluchtwaarhinde trainer. Ja. En Dovi is dus net zenuwachtig van die allereerste interview. Maar de gezonde man die scoorde in Spanje, Gezonde spanning. gezonde spanning. Ja, Hij moet net meer houden, daar weer hij heel strak in. Hè? Dat we net meer praten over de tijd dat ik speelde weer, daar ben ik niet meer. Ik ben trainer. Hè? Ja. Vind ik wel mooi Ja. dat hij dat... En Weet je wat ik, Marco van Basten toen wol heel bot? Dat ik dacht, wow, Marco van Basten. En John van Persie is natuurlijk een grootheid. Topscorer alle tijden van het Nederlands elftal. Ja, Maar bij Marco van Basten had die kwaliteit ik. En ik denk dat Van Persie dat ik had, dat voel ik nou al een beetje, dat het heel gauw gewoon wordt. En dat vind ik wel een sympathieke eigenschap. Dat je, ondanks de status die je toch hebt, dat weet hij natuurlijk ik wel, dat je het al heel gauw gewoon maakt. Ik weet ik wel, dan een paar weken werd ik de passen keer in mijn kamer met Marco van Basten. En dan zei, hey Roelof, kappertje geweest. Dus je denkt, wow, oké. Dat is heel gauw weer normaal. En dat vind ik wel fijn. Maar kappertje, zei hij dat? Toen nog wel, ja trouwens, ja. Het wordt gevoel voor humor. Nee, Marco. toen hield ik nog net dit kapsel. Oké, nee, maar van wat mij opvoel, en dat is eigenlijk nog meer good nice voor die, Roelof. Want let vooral op, we hebben het even uitgeknipt. Heel good nice van Roelof, van Robin van Persie. Ja, echt. Ik weet het, ik heb Ja. het uitgeknipt, dus Ja. ik weet het er nog een Nou, dag. heel, Roelof, echt, let vooral op de eerste zin. Ja. Heel, Echt goed nice. echt heel good nice. Oh, Nou, ik lid ben maar uit, jij. dank je, ja. Domme vragen bestaan er eigenlijk niet. Ik heb er ook als speler heel veel gesteld. Uiteindelijk kon ik daardoor ook als speler toen de tijd en ook als mens groeien. En ik raad juist aan, ook voor dat soort spelers, om juist een omgeving te creëren waarin je dus wel open en eerlijk alles tegen elkaar kunt zeggen. Ik ging bijvoorbeeld bij Arsenal, vroeger ging ik juist aan tafel zitten bij Jens Lehmann en bij Vieira en bij Campbell en bij Bergkamp. En dan stelde ik constant vragen, om uiteindelijk daarvan te leren. En ja, dat is ook wel de sfeer die ik ook gewoon gelijk vanaf dag 1 wil wegzetten hier. Is dat de spelers moeten mij niet zien als die voetballen van vroeger. Want dat ben ik simpelweg niet meer. Ik ben hun coach en ik ben er in dienst van hun. Ja, dat benadrukt hij heel tijd, hè? Van hij Mooi, is ja. net meer de voetballer. nee, vond ik wel mooi hoor. Vond ik wel mooi. Ja, want als je denkt onder voetballen, dan shot elke niet bij hem op natuurlijk. Ja, natuurlijk. Maar hij hoeft hem als voetballer, ik weet wel mooi meer, het leidt achter hem. En hij heeft genoeg bewezen. Hij is record international, hij is topscorer alle tijden. Alle tijden. Ja, jongens. Ja, dat is Nicolescu ook, hè? Sneijder is voor een koor. Ja, Schneider record, maar de topscorer bedoel ik. Maar ik snap hem wel. Hij wil nou action weer als trainer, omdat hij dat is. Dus hij kiest er bewust voor. Ik vond dat heel goed van hem. Maar ik vind het wel fijn dat je de kwaliteit hebt dat je wel bespraakt bent en het goed uitlezen kunnen. Dus hoe je er... Oh, dat leidt er net om. Nee. Ja, hier mist Nou ik ja. wel. Want als je het ook hoe zijn voetbalvisie, eigenlijk is dat mij nog net heel bolduidelijk worden. Want het bleun in de containerbegrippen en Ja. het enige wat hij inhoudelijk zijn had, is dat hij met vleugelspelers spelen wil. Maar meer over de voetbalvisie van Persie weten we net. Nee. Ik hier juist wel wat meer, ja, wat tactischer ja. van Maar hem. is dat echt net iets wat wel wat meer van deze tijd is? Het is net meer oldschool 4-3-3. Nee, het is meer, maar- het gaat maar nou ook over boetenspelers is toch wel spelprincipes redelijk in plaats belangrijk. van spelsystemen. Maar en- toch, als je met boetenspelen spelen, ja of nee, dat is natuurlijk wel is wel belangrijk. Ja, Nou, nou, dan ik van Ferry de Haan, dan weet hij tenminste wat voor spelers hij keepje maat. Maar goed, want wat ik net vind, is dat hij wel heel toek is. Ja. In het omgaan met de pers heeft hij natuurlijk enorm ervaring mee. En ik dacht dat de Telegraaf weer die zin hem zei van, nou, dat is hier. Maar ja, Feyenoord ben ik dan trainer. Ja. Ja. Krijgt amper antwoord. Maar ik krijg wel zo'n verhaal Ja, opzeren. ja, dat is Ja, de maar kwaliteit geen van de antwoord. politicus. Hè. Heel Dat is lang wel, antwoord, handig. Jans. Ja. Handig Maar dingen. Maar hij wil dus... Maar dan gaan we wel onderbreken, hè, straks. Dan gaan we gewoon onderbreken. Nou, daar maak ik bij de eigen zwaar genoeg. Nee, want hij wil dus mijn lef voetballen, herkenbaar voetballen. Ja. Hij zei dus van, wat ik niet kijk onjoeg, van als we gelijk stenen, we gaan wel vol voor de weest. Betekent dat ook dat hij echt onvallend voetballen wil? Nou, dat is wel een beetje hoe ik het interpreteer. Hij wie natuurlijk onvaller.
Ja, maar hij zei juist dat hij heel bot gaat voor het verdienen. En dat hij net, omdat hij onvallen wie, maar allemaal, blien onvallen wol. Nee. En we zijn deze uitsturing begonnen met het feit dat Heerenveen dit seizoen maar liefst 20 doelpunten incasseren moest. Ja. Maar de aanval is de beste verdediging. Ja, maar goed, Ja, dat is Denzel, allemaal containerbegrippen. Denzel Hall leidt Dat nog is 3 jaar vast. Dus ja, Ja, niet mijn fault, hè? er komt voor eerst komt er geen verhoring in. Niet mijn fault. Ja, hij mooi voort. Maar ja, waar wil Wie Denzel wil hem Hall? hebben? Ja, Cambuur. nou, Cambuur won wel, hè? Woem. Ja, het hem wel Waar hard hij naar Heerenveen ging. Ja. oké. Ik denk dat ze hem nou naar hebben willen. Nee, maar van... ja, ik zou eigenlijk zeggen, maar de klam net wat meer ek op de verdediging. Ja, maar goed, dan is het maar kijk, hoe de klamluist op de verdediging is dan natuurlijk weer de vraag. Want je keer wel zeggen, we hebben gewoon 12, 3 hele goede, sterke verdedigers. Maar betekent dat dan voelt dat hij een team verdedigend presteert? Ja, je verdedigt maar het hele team. Daar en, begint nou het wel maar. Want hoe ik Bogniewicz, Arne Snijver, zeg bij die goals. Zit hij weer helemaal mis, hè? Ah, dat is ziet echt er wel een mooi uit, lanterenpeel. De combinatie van de fietsen van Beek is eigenlijk de tweede seizoenshelft echt heel min eigenlijk. En dat vind ik verbazingwekkend, omdat dat 2 sterkhouders winnen. En dan eigenlijk de laatste jaar hier Hij wie net Pools echt International. Net nooit Hij is echt Pools onbetwist. International. Maar hij gaat natuurlijk naar het DK. ja, dat Ja. had ik hem... Vorige Tuurlijk, week hingen we Sander van der Heijden hier in deze tafel. En die zei naar Ouderin van de uitzending, ziet net in de uitzending zelf, van het allereerste wat ik dwars doe bij Heerenveen is Simon Olsen rechtscentraal. Want die jongen kan dus echt goed voetballen. Nou ja, we weten natuurlijk de filosofie wel van der Heijden, die wil meer voetbal van achteruit. Dus dan zoen je bijvoorbeeld omdat Van Beek dan voortgaat, want ja, Van Beek is net een hele geweldige voetballer. Nou, laten we de max-halve vanuit gaan dat Van Beek voortgaat, want die wil dat krijgt, die heeft ook een gelimiteerde transfersom. Je er maar vanuit, ja. Je neemt maar vanuit. Nou ja, en dan Maj Bogniewicz. Maar het probleem is wel, ja, je mist wel snelheid bij Simon Olsen. Maar wij zoesten dan rechts. Rechts achterin. Rechts achterin. Rechts centraal achterin. Centraal rechts. Nou, ik hoop wel dat hij... ik hou die toch meer als Seis. Maar dan net als de controlerende, verdedigende middenvelder. Maar voor de opbouw inderdaad. Daar heb ik altijd een wat leger op een veld staan. Omdat zijn paas tussen de linies is formidabel. maar dan En hij is net voor de bal laten zetten. was met 2 controlerende middenvelders spelen. Want we hebben al het seizoen ook meerdere keren weer benadrukt dat Heerenveen echt er is hij weer, een klootzaak, een type Marten de Roon op zijsamat. Ja. Dan was het met 2 controleurs spelen. Nee, maar ik heb juist begrepen dat hij net, want met 2 controleurs budget echt dat je echt mijn zien voetballen. Ja. En hij wil net mijn zien voetballen. Dus hij Wist speelt. hij net. Nee, dat heb ik begrepen. Dus dan heb je alweer 1 controleur en 2 meisjes daarvoor. En dat zoen dan bijvoorbeeld Levi Smans en Luc Brouwers wijs kennen. Ja, die tien spelen... haast alle moderne ploegen spelen net meer maar het zien, hè. Zoals Bergkamp en Liedmanen vroeger weer. Dat Jost net meer. Nee, ik heb uit betrouwbare Persie weet ik bron net. dat Van Persie dus net mijn zien voetballen wil. Hij is toch wel eens zenuwachtig geweest, Geert, van een trainer of van een interview. Dat is toch van, jongens, die heeft een dusdanige status en dan komt Geertje van Thun nu te mijn naam. Ja, dat realiseer ik me mijn hele carrière lang. Dat Jon Kies en Jabek dat dan toch al wat dwam mocht. Dat vind ik nog steeds een voorrecht. Dat klinkt wat sentimenteel, maar is wel. En ik had gewoon maar, ik moest Van Basten interviewen. Ja. In de oefenperiode. En ja, ik kwam direct maar wat in, want Jim Winder dus toen wie en Jim ook al taggeliek. Ah, Ja, nou, nou, Gastelon Sleert wie gewoon bij. Wij winnen net 18 weken voor Frans in Spanje. En toen moest ik Van Basten interviewen en dat wilde wel, ja, dat moest precies daar en hij wilde alleen nog maar daar staan en dat voordat het zo 4 wie mooi aan verder. Ik denk, godverdorie, dat kon wel eens ingewikkeld worden. Maar nou, één vraag wie ik wel clear, want hij blikte dus inderdaad een hele aardige man te zijn. Ja, zeker. Dus maar daar hier wel even wat extra spanning van. Een van het allereerste interview van mij, met Van Basten, wie bij Gastelon Sleert, uiteraard. Ja, ik En- zie het. Door ietsje letter, denk ik dan. Ik weet niet meer wat het weer. Ja, wie Maar toen vertelde Van Basten die vertelde dat hij het heel bijzonder vond dat tijdens het trainen dat hij zo nou en dan het hinneken van een hinderjet. Ja, dat vond hij mooi. Ja, dat heeft ze natuurlijk net bij Ajax of Milanello. Nee. En nou ja, goed, dat vond hij mooi. Dan jet is er nou en dan een hinder. Dan denk je, ja, dat is toch mooi. Het platteland is nooit 4 voet. Trouwens, Ferry heeft natuurlijk praat met meerdere trainers. Met Maurice Stijn, met Rick Kruis. Ja. Maar weet hij hoe hij op het idee kwam is om Van Persie te benaderen? Ik heb geen idee. Nee, nou dat zie ik je vertellen. Dat initiatief, dat ging van Persie. Laten we even jaren. De vraag kwam of ik open stond om gewoon eens met Robin te gaan praten, die zich aan het ontwikkelen was en is als trainer zijnde. En dat wilde ik wel. Dus eigenlijk een eerste gesprek was geheel vrijblijvend. Alleen tijdens dat gesprek bekroop mij wel het gevoel dat ik dacht, hey, hier is wel iets aan het ontstaan. Ja, en een bepaald gevoel wat ik nog niet eerder had gezien of meegemaakt. En dat heb ik even een paar dagen voor mezelf gehouden. Dat heb ik toen ook intern gedeeld en ook met de toezichthouders gedeeld. En daar zijn vervolggesprekken uitgekomen. En het enthousiasme was er niet alleen bij mij, maar ook bij de anderen. En ja, dan ga je over tot het maken van keuzes. En hebben wij met ons volle verstand de keuze voor Robin gemaakt. Ja, het enthousiasme spatte van hoor. Ja,
Maar hij is een beetje hoe Ferry praat. Hij wie toch wel zodanig goed joegen dat Kruis en Stijn volstrekt kansloos werd. Ja, bij het allereerste parteren eigenlijk al. Ja. Hè, want het initiatief kwam van Van Persie dus. Hè, omdat Van Persie doet ook de coach betaald voetbal. En hij wie dusdanig onder de indruk trekken van het allereerste parteer mooi Van Persie. Dat hij dacht van, ik maak je verder mooi. Het is zijn diploma al. Dat is een goede vraag trouwens. Die vraag is gewoon de hele persconferentie niet gesteld. Ja, volgens mij Niet onbelangrijk. dan dus volgens mij wel. Nou, laten we er toch vanuit gaan dat hij zijn papieren wel heeft. Ja, toch? Dat al rond is die. Moeten we nog... Of laten we nou toch nog... Hebben we nog een stroomman, Harry? Een primeur. Ja, leuk hè, die Karper. Maar het die zien. Het Gisteren de Google. Dan sturen we de sterreporter. Ja. Roland de Vries. We krijgen wel het nijs van de Karper. Maar we weten net dat hij de papieren wel heeft. Maar misschien voor Roelof het een domme vraag. Ja, dat zou ik in. Maar Maar domme vragen bestaan Die niet. bestaan niet, hè? Domme vragen bestaan niet. Nee. Oké, jongens, het seizoen zit erop. Ja. Kees van Wonderen had op Pinkstermanje, Juste dus zijn bureau definitief oprommen. Les spul, mooi naam. Nou ja, zullen we de balans even opmatchen van het oude seizoen? Ja, dat hebben wij eigenlijk al lang die. Maar ja, het is ook wel leuk dat Jim er nog bij zit. alle harkens en shorts ben ik het heel viel- benieuwd naar Jim. Ja. Warm bad weer, hè? Ja, zeker. Ja, het is gelijk weer heerlijk, joh. Heerlijk. Nou, om even het geheugen wat op te frissen voor Jim Heren. Ja. PSV en Willem II binnen kampioenen. Oh, Ja. Grains promoveert. toch nog. Twente in de voorronde van de Champions League. Ja? Vitesse Volendam degraderen. Excelsior speelt nijcompetitie. Heerenveen Roelof eindigt op plak Olve. En Geert Cambuur eindigt op plak Tredje. Ja, vreemd. VC Snits, kampioen worden. Ja, de volleyballers. Ja. De volleybalsters. LDODK Maar goed. sneuvelt. Ja. Zo is Ja. het. Maar laten we nou eens even focussen op Heerenveen en Cambuur. Ja. Waar wie de beste speler? Roelof van Heerenveen. De beste speler van Heerenveen. Sarawi. Saroui. Dat wie dus de vakantie, maar het wie een onbegrijpelijke keuze van het publiek. Oliver Brouwer, Ja. dat hij deugd van. Nou ja, Is zo kiezen? onbegrijpelijk was dat niet, nee. Nou, won toch. Nou ja. Steeds kreeg dat 3 keer dat Heerenveen zondag 10 doelpunten incasseren moest. Hij wie rechtsback. Ja. Nou ja, goed, maar dat komt natuurlijk omdat het een publiekspelerachtig type is. Die Geert en goede inzet en uitstraling. Miele van Ewijk had het ik West. En die wie dat seizoen misschien ik nog wel net echt de beste speler van Heerenveen. Het is wel vernemen dat hij er een Skoft Zuidwest had, hè? Ja. Die net alle wedstrijden misschien. Nee, maar hij is en dat is het laatste seizoen zelf wel echt een stuk minder brouwde. Dat klopt. Oeh. Maar het wie volgens mij ook een beetje meer een soort van geste van het publiek. Dat de rest wie ik waardeloos. Ja, dat Nou ja, is ik deze jongen die werkt het een slag in de ronde naar vooruit te maken. Maar een soort proteststem. dat is, nou ja. Ah. Een proteststem. De rest wie helemaal niks. Nee, Maar maar... zou zo goed in. Protest. Nee, maar Saroui is natuurlijk intrinsiek de beste voetballer van Heerenveen. Dus hij heeft de meeste kwaliteit en het Intrinsiek? hoogste plafond. Ik ben bij de I van moeilijke woorden. Ja. Maar hij had het net echt geweldig, Charlotte, toch, dit seizoen. Bij Vlagen wel. Ja. Maar je hebt al die bij hem wel. Nou, iedereen er zit roept meer in. te min rendement. Roept iedereen Ja, toch maar- bij hem, of net? Nou ja, ik heb de cijfers net, maar hij had volgens mij 8 doelpunten en 8 assists. Saïds, ja. Saïds. Saïds is leuk, Saïds. Ah, dat vond nog wel wat mooi, als dat bij Jos. Maar er zit nog wel wat meer in. Tom Haaien vind ik een goede voetballer. Dat vind ik niet. Zo. Nee. Niks? Nou, net niks. Maar Tom Haaien, die let nou echt... Het is net wanneer dat Tom Haaien gewoon op de bank ziet, hè? Sinds Sparta. Want ja, het is een beetje een postbode. En het is de eerste die zijn schouders hingen lid bij de eerste de beste chinslag. En dan doet hij eigenlijk een beetje voor het publiek zo van... Nou, kom op jongens, we maken er nog wat van. Maar eigenlijk, puntje bepaaltje. Ik vind echt Tom Haaien... We hebben het Celta's nog aan gereageerd. Maar Tom Haaien hien ze natuurlijk in de winterstop. Alsjeblieft. Op de Como. Op de Como. Dan pak je nog even 6 ton. Ja. En dan, of zo'n ton zelf. Ja, maar hier zit ik zijn als ze nou degradeerd wien. En hier zijn het jongen. Nee, Van Otlo in die positie toch prima oernemen. We hebben Van Otlo nog geïnterviewd. Ja. Die wil heel graag zijn favoriete positie is die van controlerende middenvelder. Ja. Nou goed, Jawel. de beste speler van Cambuur, Andor? Poeh. Ik wist dat is vraag kommersoer. Oh. Dus ik heb er al lang onnijd denken kennen. Als zo'n van de Moorn Olvoer. Ja, maar Bist er nog net uit? nee. Nou ja. Leven dan Remco Balk. Remco Balk, je net van Hetten. En dan? Ja, ben ik het wel mee eens. Hij Ja? heeft wel een PMS in, maar ik vind het wel, ja, ik vond Remco Balk wel de beste. Oké, en de grootste muskleun? Dat die Pieter Wormgoor. Vito Wormgoor Wormgoor. En Anello Bimba. had ik net bracht. Anello. Heb ik net bracht. Nee. Nou ja, dat dus. Van de water. Van de Water. Eigenlijk van de Ah, water. Bij ja. Per Koerdien. Ja. Ja, Ja. van Water. Nee, Ja, dat joh, klopt. serieus. Ja, Maar van klopt. Cambuur Van wel een Water misleun. hebben we best wel, ja. En de grootste muskleun dan bij Heerenveen? Nunnely. Nunnely? Voor mij Denzelhal.
Ja, Dat die eigenlijk- kamer is ja, van net- zo'n ton. Ja. En dat hij dus nou echt... Ja. Hij heeft nog 3 contract, hè? Net Leeuwen eigenlijk. Leukste wedstrijd, jongens. De leukste wedstrijd bij Heerenveen? Heerenveen Ajax. Heerenveen Ajax. Wie ik net bij, helaas. Maar ik denk ik wel dat dat echt hallo, hier wel de Lijn, leukste nee. Wie is. ik toevallig wel bij. Ja, En wie dat gezellig. is echt een prachtige wedstrijd. Ja, ik vond Heerenveen Twente echt leuk, trouwens. Ja. 3-3. Vond ik een leuke wedstrijd. Ja. Leukste wedstrijd bij Cambuur? Vitesse. Ja, Voor de beker. Ja, competitiezoek, ADO, Cambuur is het denk ik. Net NEC dan eventueel. Oh, de uitwinning Ja. is in Ja, die uitwoording. Den Haag. Ja, sorry, toen week op Nee, vakantie. Oh, ja, toen wist je daarna. Nee, Alweer? Jongen, ik denk Geert die neemt top als Cambuur. Wat wie? Nee, dat Die wie, een 8. dat wie 18, maar dat wie net in die zin net... Ja, die kwam nooit, wat wie het 24 minuten met Chiem te staan. En toen flikkerde dat een kaart, hoe zienlijk op. Vond ik net zo'n geweldige verdienste. Ik vond als wedstrijd, het puntje op een stoel, de beleving, in hoe ze dienen, vond ik Vitesse echt hartstikke leuk. Ja. Nou is het toen die wedstrijd van 18 in Top Os. Ik heb nog maar Kees van Wonderen hoe de 8-0, nee de 0-8 hoorn van PSV, Heerenveen PSV. Ja. En toen zei naar Aurien These, is naar Van Wonderen Tagien. En die zei, het komt, deze 0-8 komt omdat je zo'n leuke en fijne, heerlijke gasmatten hebt. Heerenveen heeft een van de allermooiste, de beste gasmatten van de hele Eredivisie. Mooi compliment van Hilarius. Ja, dat is zeker een mooi compliment. Ja, maar ja, Bakker Joko naar de Tietik helpen natuurlijk, omdat gas weer te min. nou ja, Er is een filmpje van. ja, toch? precies, dat klopt het, ja. Maar die jongens die van PSV, die hielden zo'n zin, hoor. Die zeiden, dit voetbal lekker, dit is een biljet lekker. En toen wie het 0-8. Nou goed, wat voor cijfer jouw stook, Kees van Wonderen? 6 min. 6 min. 6 min. En Jim, Henk de Jong? Ja. Dit is een ingewikkelde Vanwege Ulte. cijfer. Ja, Het seizoen van Cambuur zoek ik een 4,5. Fjouwer en een heel. Maar als je dat dan opsplitsen in het gedeelte Ulte en een gedeelte... Ja. Nou ja, Henk de Jong. ik blul erbij dat het net zozeer in essentie net zozeer lijn had aan de kwaliteit van LT als wel aan het sentiment wat er leefde in de richting van Henk. Hij is echt, hij moest zijn werk wel maar een mes inrecht, net dat dreigen, want hier die in de recht staan. Ken het. Hij verspeelde een verloren verhaal. En als je maar naar de cijfers, want ik denk dat Henk het cijfer minder die in het als LT. Ja. Nou, had ik wat langer die, maar het niet te min. Ik vind dat Ulte is echt op een totaal verkeerde manier het die onder beoordeling bleef staan, best geen kans heeft. Nee, en ten opzichte van het publiek bedoelst. Ja, als je het sentiment in het publiek weer duidelijk, hè. Henk de Jong, ik was hier bij Jong PSV, ben hier van het filter roster Jong PSV. Nou, toen begon het wel. En maar net alleen nog publiek, ek media, want je zit hier aan tafel die gewoon publiekelijk Ulte eigenlijk eruit praat had. Ik vond het echt verschrikkelijk. Ja. Het Ultre Charlotte net. En ik gewoon de Nee. hele spelopvatting. Ja, het wie absoluut geen klik. Maar ik denk dat Ulte... En is dat beter winnen? Nee, maar Ulte... Die is zien wedstrijd wel. Nee, ik net. Nee, natuurlijk niet. Want het is hetzelfde materiaal. Ulte hier wel heel goed in de gaten dat het materiaal tamelijk beperkt was. En daar anticipeerde hij nogal stevig op. Het is een man van structuren. Daar kun ik weer wat van vinden. Maar het stoort mij enorm dat Ulte op deze manier het veel verlitten moest, zeg maar zeggen. Dat wie net eerlijk, dat wie oneerlijk. Ja, en ik gun Henk natuurlijk het beste en ik gun Cambuur het beste. Maar dit vond ik wel slecht, hoor. Nou, Ulte heeft een mooi nightclubje. Die kennen Hij het beter van. Hij gaat de Topos. Nou, let maar op. 18 wie het. Ja, let maar op, Topos. Dit doet me weer blikken dat Linton, vriend van de podcast, Linde Postumus. de TD van Top Os, Zeker. ieder de kijk op had. Maar wat voor cijfer krijgt Henk nou? Want dat had ik nou net jet. Ja, wij hebben gewoon een seizoen C. van Bij jou Cambuur. het seizoen. Een fjouwer en heel. Dan wordt het splitsen. Ja, en dan splitsen. Eerst Henk. Of eerst Ulte. Ulte, nou ja, Ulte dat is een 5,5. En Henk, dat is dat echt wel zo'n beetje. Want Henk, 4,5. Henk had wel wat bracht natuurlijk. Maar in het begin. als je Ulte een 4,5 jou en Henk de Jong. Kom je op Of 11. Ulte een 4,5 en de Jong een 4,5. En bij jou het seizoen een fjouwer en heel. Nee, maar Geert is wat positiever. Ik ben wat Oh ja. positief. Die had de laatste 6 wedstrijden mist, dus Ja. die is nog enigszins... Wat is die cijfer van Ulte? Ja, ik beoordeel ze net los van elkaar. Ik zie gewoon naar het seizoen van Cambuur. Ja, maar ja, dat Ulte kind- die had het lieken min dien als dat Henke die had. En juist allebei. Ja. Allebei een fjouwer en heel. Precies, ja. Allebei een fjouwer en heel. Goed, is er nog nice over het Cambuurstadion? Want ik jij verontrustende berichten. Is dat zo? Ja, want ik begreep, het veld is in Schidden. Dus dat is mooi. Maar de eerste Cambuur supporters hadden er al oer heen.
Dus er binnen Dat is namelijk een traditionele handeling. ook de slogan Als die slogan, ervoor- ja, vraag maar erop, hè? Ja, nee, je zoen zei ze er naartoe, maar nou zijn werk van. Maar ja, de eerste campus-supporters binnen er ook heen. Dat is, dat helpt niet, zeg maar. is niet goed. Nee, er binnen al je stekken pleetst. Maar En- goed, je zoenen is maar deze waarsomstandigheden nog 2 maanden de tiert. Dus ik weet net hoe het de zin op dat veld stiert. Dat is natuurlijk voor de gas ongroei wel belangrijk. Maar nog 2 maanden de tiert, dan leidt er wel een goede Zo gas. Geert had een gigantisch gasfield. En die is nou 18 vieken fotwest. Hoe luidt het field Ja, er nou hoe uit? leidt die Dat gasmotor zal ik je erbij? even vertellen, jongens. Want Geert, hier zien nog van het beroep dwan op squash van Swan, die het in mijn vakantie opdragen moest om het gas te meenen en dat nooit in. Toen zei ik, maar dit is wel gebeurd, vrienden. Dus ik heb een robotmeener ontschaft. Oh. En de En kind hoe die bevalt vertelt, dat? en dat krijgt een gasmatte. Ik heb nog nooit mooie jongen. Iedere dag, van 11 tot 3, Eens even snort hij over het gazonnetje. Keurig in secties verdeeld. En het is werkelijk als een biljartlaken. Ik denk dat mijn gasmatte wel Mooie- even ken, maar die van Sportclub Jordan Heerenveen. These, die hier wel... Ja. Die deze, Ja. die komt voor persoonlijke trainingen, want ik heb wel een eindje voor u. Komt, ja. Mooi. Dus helemaal top. Ja, netjes. Klinkt Ja. goed, klinkt Ja. goed. Ik heb nog wat jet. Want deze week, of hoe dikke weekend, er werden de stoeltjes pleetst in het campusstadion. Nou, tussen begin en heel juni. Maar er Dus schijnt, ergens de komende 4 weken. maar er schijnt een leveringsprobleem te wezen. Hast er iets van jet? Ja, van die, maar meer net. Oh. Nee. Nou ja, Nee. er is van de stoeltjes, één kleur is net leverbaar. Geel. Ja, of Of blauw. blauw. Ja, geel of blauw. Maar goed, Maar heeft dit checkt bij de stoltjesleverancier? dat heb ik net checkt. Nee, Nee. dus Ah, dat is kortom. Godallemaal. Nee, nou ja, je mag het eerst al in mijn shit. Ja, we moeten het al even checken. En hoe zit het met dit wetter? Want ja, je kunt het toilet lekker naar de spelen. Ik denk dat er gewoon van die mobiele units staan zullen. Van, wat is het? Hessels toiletwijn Hessel. uit Snits of Stiens. Waar komt die bij? Ja, of Of wordt ze- bij elke dwarsfeesten. Ja. Ja. Die zullen staan. En er zullen al die snackkarren staan. Want in het stadion is dat nog net klaar. Of het maar service even bellen. Ja, ken ik. Doet het ook altijd goed. Ja, ja, Het maar service, jongen. Waarom Nee. is die drang eigenlijk zo grut op zo gauw als mogelijk daar te beginnen? We zoen je net eerst even zeggen, nou, we leven toch eerst, weet ik veel, 10 of 4 wedstrijden of zijn Roelof, Campusstadion. dat lezen we uit. Nou, Dat komt bedankt. omdat het kunstgasveld in het Cambuurstadion dusdanig dateerd is. Dat het Oh ja. trouwens heel groot is dat het veld afkeurd wordt. Dus dat ze echt net in het oude stadion spelen kennen. Je lezen daar net nog een nieuwe motor aan. Een nieuwe kunstgasmotor ben je al 3 ton verder. Nou ja, gas in je, dat is lastig met trainen. Ja. Want je moet er dan wel alle dagen eerst op trainen. Dus eigenlijk is dat gewoon geen mogelijkheid. Nee. Dus stel, het nieuwe stadion is net op die het kleer. Dan zoet Sammerik weer ze kennen dat ze uitwieken moeten naar het Abelense stadion zult net worden. Maar naar een Oorstadion. Maar hoe komt het dan? Want natuurlijk, de seizoenkaarthouders. Je moet nou aan zijn inschrijven op seizoenskaarten. En dan moet je zeggen welke tribune het wordt. We beginnen dan ook van u dat er aan zijn, nou, laten we van het positieve uitgaan, 15.000 taskogels op komen. Ja, dan moet je misschien naar die passen al je net in het oude stadion. Want het kind nog echt zo wezen. Want daar is het toen niet kijkt hoe het Abelense stadion. Logisch is zo wezen om dan nog misschien de eerste of de tweede wedstrijd te voetballen in het oude Campusstadion. Dat zou toch logisch wezen, of net? Ja, maar de kans, ja, dat zit Dan je moet dus. die Maar motten net, dan moet die gasmatten net wel keurd worden. Nee. Want dan mag je net spelen. dan mag je er net spelen. Nee, maar goed, dan kun je misschien dispensatie krijgen. En dat is nou ook nog slagen. En daarom mochten die stoeltjes ook net mooi naam worden bij die allerlaatste competitie. Nee, maar dat is ze zullen nog oefenwedstrijden spelen. Ze zullen nog trainen. De beloften moeten er De nog voetballen. beloften, ja precies. Dus dat had hij mee te krijgen. Maar ja, de kans is best groot dat er geen officiële wedstrijden meer spelen worden. Maar Ja. ja, dus dan moet ze zien Maar uitwieken. jongens, het is nou 21 mei. 21 mei. Ja. Dan heeft toch ook nog een paar maanden om wetter om te lezen en dat soort dingen. Is dat zo'n probleem? Oh ja, dat weet ik net. Ik ben geen Vitens, technisch. Barry Vitens, we moeten even een waterleiding hebben. maar ja, goed, op hemzelf Zeg niet dat in mijn naam. Hey, ja. Hey, jong. zelfs is dat geen Hey, prioriteit. Ik wil leg even een wapen aan je. Ik wil natuurlijk. Maar ja, ja, eerst maar die stoeltjes erin ik zetten heb en- ooit een huis bouwen litten. En, maar doe ik er één keer, doe ik net een toiletwijn in de tuin staan. Ja, dan koe ik gewoon naar de wc. Ja, En koe ik gewoon douchen. ja dat Dat, doe je toch, dat zit toch in zo'n bouwproces? Of, ja, ik begreep dit net helemaal. nou ja. Maar dit is werd het ook. Dit is, Arjen ook gooit dat wetter erin. Ja, dat wetter. Ja, het schijnt dat ze nou nog geen wetter hebben. Het schiet, Niet hè? anders, hè, misschien. Nee, en ze hebben dus het bellen wetter. maar fietsen. Ja. Nee, ik heb net bellen met fiets. Zie ik het gelijk wel even regelen. Ja, precies. En ze hebben nou het wetter uit het PM-kanaal van het gas. Ja, oké, dat kan ik me nog wel voorstellen. Maar dat is net zo'n probleem. Ja. Dat is goed genoeg. Maar goed, voorlopig die toiletten kunnen we nog net terug spelen. Nee. En toen zeiden ze redden het net op voor de eerste wedstrijd.
Dat die een stelling. Maar ook is er vanuit dan Nou ja, de tweede wedstrijd redden ze het dat op. Dat wie heel flauw. dat wie heel flauw inderdaad van mij. Ik zei ze redden ze het op de tweede wedstrijd. Ik vond de stelling heel flauw. Maar dat ken ik nou toch net Je zeggen. hebt geen hartstikke leuk maken om, vind ik trouwens, als maatjes. Ja, zeker. Echt Ja, elke dag heel roeien. leuk, Echt hoor. elke dag. Oh. Nou ja, nooit Jim erbij binnen. Ja. Nee, het is Die maar, de het is wind toch oors. dat klopt, dat is gecheckt. Dat mag net 3 uitwedstrijden spelen. Ja. Nou, dat gebeurt wel vaker. Dus, nou, ja, Nee, maar net in het begin van de competitie. Van de eerste 2 speelronden had je minimaal 1 thuis spelen. En Wat, nog één keer van die van de eerste? eerste 2 speelronden had je minimaal 1 van de 2 thuis spelen. Ja. Maar wat Cambuur bezieken is dat ze dus de eerste of de tweede thuis en dan daarna een aantal wedstrijden uit. Onder mijn speelronde 4, want daarna is een interlandbreek. Ja. Dus dan hebben ze ont heel september is maar om Ja. de wetterleidingen om te liggen. Maar dan heb je dus de eerste thuiswedstrijd en dan nooit 3 keer uit. Dat zou een scenario Dat zou dan zijn. kunnen. Dat is Ja. dus het zult er dan varkaarscenario van Cambuur. Dat zult er dan wel graag willen, denk ik. Dat ze rond te maaien dan kunnen. Ja, en dan het Interline weekend en dan, Ja. goed, en dan Oké. kun je dan nooit weer gewoon naar het huisje. Ja, want je Cambuur spelen al een seizoen in de Interland weekend gewoon, maar daar is Henk de Jong geen fan van. Nee. Dus dat wil zal dat net net niet wel. gebeuren. Die wil Nee, dat die net wil meer. dat Nee. Oké. Goed zo, nog even over Van Persie. Nee, mag ik nog even, Oh ja. even oer Cambuur? Ja, En want dan de- moest en de ergens op weg stelling, want ik rondkomen. mat ik even op Weet ik rond. wel. Oh, Ik de heb de laatste stelling, Ja. van Maar ik heb er gewoon door die... het allerdomste wat ik dien heb is op vakantie gaan wie als Cambuur oorski neemt van het oude stadion. Juist, want dan ren ik er meer als 30 hierom als verslagjouwer in dat stadion. En dan komt die laatste, ik denk, daar mat ik bij wezen. Maar ik dacht van, dat komt goed, want Henk die loopt ze wel de naaicompetitie in. Dus ik hier alle vertrouwen in Henk. Ja, en wat gebeurt er? Ik zit er, ik heb contact met mijn ander, of Jaantje heeft contact met mijn ander. Zit ik te zien naar jong Ajax, Cambuur op de camping in Pamplona, fantastische wifi-verbinding. Ik denk, dat zult toch net hier weer, dit klipt mij helemaal. En toen kreeg ik al wat pinebuik. Ik denk, dat ga ik missen. Ja, ik mist. En daar heb ik echt een duim pinebullen van hoor. Ik heb ooit in 1984 de PC mist. Ditzelfde gevoel hier. Onrustig in het lief. Maar Ik heb wel eerlijk zeggen. Als ik zeggen, Jaantje het onbeen om jij dan Ja, dat het zo onbeen. Maar ik heb zo nee, dat gaan we niet doen. Hier heb ik beter rekening mee. En toen heb ik maar wat flitst. Ik heb wat rode JC Grange Rode pakt op beeld, maar ik net zo geweldig beeld. En toen heb ik naar die luisterd. Om de bijen wat te verzachten, Ja. wie een fantastische jongen. Eerlijk is Ja, eerlijk. nee, maar dat Het wie een straalt ik al je fantastische wel. jongen. Ja. Want ik zie het, ik heb dus de jaren, want jullie wie de beide net, ander hier ik wat belangrijkers. Wat wie het ook weer? De jeetje van ons mee. De jeetje van ons. Ja. Nou is dat vakantie, dus ik hier nou de gelegenheid om te jaren met Sjouke Lauwsma. Ja, ik heb er een sticker van je. Ja, de verslagjouwer die 30 jaar lang, de Vaardij. En heel lang, nee, maar ik zou en ik het heel lang moest. Heel lang te jaren? Ja, Ja. ja. Het was heel grappig, want er waren een heel soort oude journalisten. Ja. Dus Bonne Stienstra, rondom, Gerrit Kloosterman, Ja. Siebe Anema. En die waren Ja. ook al hier Ja. uitnodigen toch Ja. Cambuur. Ja, en Rob de Jong hier voor, net? Ja, naar de Dat eerste zie helft. je even naar de eerste helft voor. Hij zei, ik vind er geen kloot aan. En toen weer de fot. Maar het duurde grappig, want ze kwamen erop. En Bonne Stienstra, nou, dat is echt al zo'n mooi figuur natuurlijk. En Sjouke, die was ons een hele legende. Nou goed, en Fuski natuurlijk. En dan shot die Bonne Stienstra, shot mijn jongen. Waar heeft hem opdukeld? Bergheim? Ja, mooi hè? Die man lekker, op de koor. Het wie Heerlijke echt, humor. Ja, het wie heerlijke humor. ja. Nou, ik baal er echt van dat ik het miste. Maar Ja. goed. Dus, Nogmaals om de pijn te verzachten. ja, maar ik Grandioos, Ik jongen. hem een geweldige jongen. En ik heb er wel die een nog van mij kregen. Dus dat is prima. Ja, dan Van Persie. Van Persie is net met de voetballer, hij is nou de coach. En Dossaar is helemaal aan het begin van deze uitsturing. Hij is op de hichte Ja, van het bestaan van deze sportcast. net normaal, hè? Nee, dat is net Nou, normaal. eigenlijk wol. Normaal. Het is, ja, we hier eigenlijk was je nog net Ja. ooit verwachten. Nee. Per Dus se maar- van Heerenveen had er even niet zijn. Dat Nou, wat dat er denk ik is. net. Nee, Of want Nee. topscorer aller tijden van Oké. Oranje, Ja. die is op de hichte van de sportcast. Nou, daar loopt het net, hè? Hebben we daar bewijs van? Daar hebben we bewijs van. Ja? Nou, lip Hoppa. maar Nou, zien. neem dat maar zien dan. Volgens mij heb je ook een podcast, of niet? Klopt, ja. Ja, ik heb jou voorbij zien komen. Heb je me gezien? Volgens mij was jij een van de eerste die met het nieuws kwam, of niet? Ja, klopt, ja. Ja, was jij. Je had het al over de podcast. Wat weet je daarvan? Nou, ik zag je voorbij komen op Twitter. Dus ja, een paar weken geleden. Nou, je weet natuurlijk dat het belangrijkste programma in Friesland is inmiddels. Ja, dat heb ik me ook laten vertellen, ja. Dat is zeer bescheiden hoor. Dat is zeer bescheiden. heb ik me ook laten vertellen. en de laatste vraag is dan natuurlijk vervolgens. Ja. Wanneer ben je te gast? Ja, dan moeten we even kijken. Even kijken naar het schema. Want het begint aardig voor te raken Ja. inmiddels. Ja, er komt wel iets meer bij kijken als dat je een transfer als speler maakt. Dat is eigenlijk appeltje eitje.
Als je het hiermee vergelijkt. Ja, Dus dan moeten we even kijken. Dat komt goed. Ja, moeten we even kijken of dat een keer past. Maar ik ga in ieder geval kijken. Nou, ik weet het niet, Roelof. Ik weet niet. Ik weet niet of ik hem overtuigd heb. Ik heb net het idee van, nou ja, Nijwieke zit er op een verpersie hier op tafel. Ja, je zag wel dat ik al mijn charme erin gooide. Ja, dat zeker. Dat Het zeker. belangrijkste programma van Friesland. Ja, en dan komt hij maar een heel lulverhaal over een speler, dat het heel oors is als voor een trainer. Oh, Ja, mag wel. een lulverhaal. Maar ik denk van... Robert van Persie zit hier nou naar te kijken en die hoort Arjen de Boer zeggen... Is al een anekdote over dat hij hem ooit ontmoet heeft op het toilet? Nee, Ik ben heel benieuwd, Geert, want we hebben nou natuurlijk dit al in mij maken. Die man die liet hun de eer van de koplullen natuurlijk had hij van Persie aan zijn begin. Oh, dan begint even een oortopic. Dit is, dit is een key factor in je bornhazen, dus je wil eerlijk wezen. Maar dat wordt dan wel een podcast, zeg ik. Daar mag we eigenlijk een half jaar erbij wezen. Dan doe je maar één keer en dan zullen we eens even zien hoe dat gaat. Want ik denk, we kennen achterover, ja. Maar Robin, Persie, Maar Robert van Persie. die vertelt het wel. Ja, maar dat wordt in ieder geval een goede performance. Ja, toch? Ik hoop dat we alle topics omsnijden, hè? Ja, dat denk ik. Ja, toch? leuke vent volgens mij. Volgens mij komt het wel goed. Ja, komt Ja, Ik dat is ben- een goed gevoel. Nou ja, ik ben Ja, gewoon ik een beetje een soort van opluchten of zou dat net een Maurice Stijn is, maar dat is ook allemaal vooroordeel. Ja. Zo, maar we hadden natuurlijk, ik wil, als journalist van mijn werk, dat is zo ik, Jum Allier trouwens, is het ik wel lekker dat je weet dat je elke week, of in 2 weken naar een voetbalstadion gaat gaan en dan praten we met je waarvan je denkt, ach, het is wel leuk, het is wel gezellig, we hebben het er even over. En dat je niet elke week tegen een Older Riekerink of een Jurgen Streppel aanlopen met een zagrijnig hoofd. Ja, dat is gewoon fijn. Dus, en dat, nou ja, dan maar wel je nou wel wat je bij op Ja, natuurlijk. maar het gevoel is goed. Hè? Dat dan vind ik maakt echt, het hè. wel, Robin. vind Ik echt- zet er wel een goed positief gevoel. Ik ook. Absoluut. Ik ook wel. Ik vind het mooi dat. Ik vind het echt mooi dat. Ik vind het een stunt dat hij de haartrainer is. Maar dat je, het nij is eraan vanuit de 3 weekend ik wel. Want Joet ziet er dus de hele passer rond de ziet vol met al je media. Nou, dat zal bij de eerste training ook nog een keer ze wezen. Gast lanceert, sleert. Zult ik wel hartstikke druk wezen. Ja, Maar bij de tweede oefenwedstrijdje Steenwijker-Volt, dan is het al een stuk rustiger. denk het ook. En na 4 weekend in de competitie, dan zitten we daar gewoon weer met de Lioutekranten, Heerenveen Media en Omroep Friesland aan je tafel. En hij natuurlijk nog meestal mooi natuurlijk, hè? het broerke van Bosgaard zeker. Vreeg me, ik Ja, volgens mij is het met vrienden. Jury Bosgaard. Het broerke van broerke? Pascal Bosgaard, ja. Oké, Ja, en Hest en- bij Blauwe? Ja, Nico Romein gaat mooi. Dat is een ontwikkelingscoach. Dus die Ja, coacht de Wacht coaches. even, een broerke van Pascal, Ja, die komt bij hem mee. die werken bij Feyenoord. Dat zie ik, dat is een hele. Dus ja, bij het keertje jij echt wel dingen door het voetbal, jongens. Pascal Bosgaard gaat naar Heerenveen. ik zei nou, ik ben gek op primeurs, maar deze doe ik er even niet in. Hoor, daar staat dat Jerst van het achterin van Mara Lussens. Nee, dat, Oh. nee. Ik get het. Ik zal maar net ja. zeggen van wat ik het. Dat doet er niet aan. Ik zei Pascal, gaat niet gebeuren. Pascal die gaat naar Feyenoord. Dat hoor ik koek. Maar nee. Maar die Bosgaard had ik videoanalist West bij Van Bronckhorst. En maar was naar Guangzhou City en Rangers. Ja. Oh, Oké, maar goed, ik nog een performance coach voor de coaches zelf. Ja, hè? dat is Nico Romein inderdaad. Ja? Ja? Die Is dat ook een goede zaak? Ik vind het wel weer veel. moeilijk beoordelen. Ja, maar ja, waarom, jongens? En Pina's, hè? En Pina's. En Pina. Ja, maar het is toch wel noffelijk van zo'n Van Persie dat hij, en je kan je afvragen dat ze niet in een officiële functie binnen de club had, of dat je die gewoon inhieren. Maar ja, dat hij sparren kent, dat hij klankborden kent, maar een ervaren coach, maar in, nou ja, dat hij hem goed bevielt. Ja, maar inderdaad, die kun je dan zo nou eens een keer opbellen. Die zie je Ja, eens een keer op. En nou nou, ja. nou, volgens mij is die gewoon in verste dienst. Lijkt mij wel, ja. Ja. Nou goed, jongens, we binden rond daar. Want dit wie alweer een fleurig uitzending. Hoe is dat? Is dit de laatste of draaien we Nee, het nog? Wieke, Ja, ben we er ik ben oerlos van. Dus, Nee, Wieke, ben we er nog? Ik zal de gast ik alvast verklappen. Ik heb eventueel een teasertje om de gast om te komen. Oké, en dan steeds zo aan zijn naai. Ja, oké, toch is het teaser. Hij vliegt regelmatig met Turkish Airlines. Turkish Airlines. Is hij de West? Let op, Ja? jongens. Ja? Let op volgende week. Turkish Volle bos? Airlines. Moet ik toch ook maar gaan? Nou ja, van de gast van Nijwieken, het sowieso een pet op. Ja. Ja, hij had een pet op. Ja. Hij komt rechtstreeks uit Istanbul. Nee, Goed, En neemt hij dan ook voor ons zijn petje af? voor jou doet hij zeker zijn petje Nou, af. doe maar weer De overdenkingen, jongens. Ja. De overdenkingen. De eerste is van Geert. Roelof de Vries of Bert Maalderink? Roelof de Vries. Roelof de Vries, Ja. natuurlijk. Warm bad. Zo is het. Roelof, dan gaan we een lastige voor jou. Even een lastige. Domme vraag. Robin van Persie Oeh. of Kees van Wonderen? Oh jee. Ja, nu nog Kees van Wonderen. Kees van Wonderen. Vanaf 1 juni zeker? Nee, dan moet hij zich bewijzen. Ja? Oké. Opbliks. En de laatste is van Ander. Blauwe stwoltjes of giele stwoltjes? Nou,
Als ik deze leeuwen mat, dan eerst op Gielenstwold. Eerst op Gielenstwoldjes, jongen. Na je weekend, dan hebben we de laatste podcast van dit seizoen. Dan zit je hier aan tafel. Nou, dat zeggen we dus al net. De man met de pet. De man met de pet van Turkish Airlines. Ik zou zeggen, graag ont na je weekend. Dan bij een nieuwe mystery guest. Graag ont aan.